Welkom in het land van oude legendes en adembenemende natuur. Waar ruige bergen oprijzen uit de dikke mist en diepe, donkere lochs fluisteren over mystieke wezens. Wild, betoverend en onvergetelijk. Dit is Schotland. Met de camper roadtrippen over de kronkelende wegen en door mystieke landschappen van Schotland. Een avontuur waar we al lang naar uitkeken en nu is het eindelijk zover. Op deze reis nemen we je mee langs diverse highlights, uitdagende hikes en prachtige mountainbikeroutes. We komen langs mystieke kastelen, pakken een klein bootje naar een mysterieus afgelegen log en dat alles met onze vertrouwde campervan. We beginnen onze reis met de ferry vanuit IJmuiden naar Newcastle. En dat is echt een aanrader. Lekker je camper thuis volladen met boodschappen en spullen. En niet onbelangrijk, je stuur zit voor ons ook aan de goede kant. En dat maakt het rijden in Schotland toch wel een stukje relaxter. Vanuit Newcastle zijn we een middagje naar Edinburgh geweest. Iets te kort om de stad echt te verkennen, dus misschien moeten we nog eens terug voor een citytrip. Maar goed, deze reis staat in het teken van natuur en avontuur. En onze eerste stop is Devil's Pulpit. Deze diepe kloof, ook wel Glen genoemd, ligt in de buurt van Loch Lomond. De naam komt van een rotsformatie midden in de kloof, waarvan mythes beweren dat de duivel daar preekte tot zijn volgelingen. En door de rode kleur van het water verhalen de legendes over bloedoffers en heksenrituelen. Nou, dat klinkt allemaal niet zo heel prettig, maar het is echt een prachtige plek om te bezoeken. Natuurlijk hebben we onze mountainbikes ook weer bij en de omgeving van Loch Lomond is perfect voor een mooie tocht. Loch Lomond is qua oppervlakte het grootste loch van Schotland. Langs de westoever kun je via een vlak fietspad op Tulloch Road komen. We zijn begonnen aan de klim. Please slow down. Valk om. Een oud, smal weggetje wat Loch Lomond verbindt met Loch Long. En hier waan je echt alleen op de wereld. Nou ja, samen met tientallen schapen dan. Deze route is goed begaanbaar en zeker een aanrader als je van fietsen houdt. Het laatste stuk kun je ook nog off-road mountainbiken en dat hebben we natuurlijk gedaan. De trail was een uitdaging, maar met het prachtige uitzicht zeker de moeite waard. Na een lekker stukje toeren met de camper zijn we uitgekomen in de buurt van Glencoe. Hier is een van de meest mysterieuze en adembenemende hikes van Schotland, de Secret Valley. Quarry Gap Hill, zoals de verborgen gletsjervallei eigenlijk heet, ligt verscholen tussen de Three Sisters of Glencoe. Vanuit het dal zie je niets anders dan het prachtige uitzicht op deze bergpartij, maar achter de rotsen opent zich een afgelegen vallei. De mythe verhaalt dat in de 17e eeuw de clan MacDonald hier een gestolen vee zou hebben verborgen tijdens de Clan Wars. De natuurlijke ligging maakt het een perfecte geheime schuilplaats, volledig onzichtbaar vanuit het dal. Heel spannend allemaal, maar het adembenemende uitzicht, dat mag er ook zijn. Roadtrippen met de camper is inmiddels een van onze favoriete manieren van vakantievieren geworden. De vrijheid om te gaan en staan waar je maar wilt, alles bij de hand en je bepaalt zelf je eigen route en avontuur. We hadden dit keer een wat grotere camper bij van camperverhuur.be en dat was soms best een uitdaging op de smalle wegen van Schotland. Maar het avontuur spat er vanaf. We hebben op een aantal prachtige campings gestaan en nagenoeg iedere dag zelf gekookt. En die vrijheid die je hebt met een camper krijg je eigenlijk op geen enkele andere manier van vakantie. Heb je trouwens een vraag over een van onze activiteiten, campings of de camper? Laat even een comment achter en ik help je graag op weg. Goed, na het nodige chillen is het weer tijd voor de volgende highlight, het Glenfinnan Viaduct. Dit iconische bouwwerk met zijn elegante bogen werd wereldberoemd als de route van de Hogwarts Express in de Harry Potter films. In het echt heet de trein de Jacobite Steam Train en is een van de grootste trekpleisters van de regio. De vallei van de River Finnan is prachtig om doorheen te wandelen, dus wij waren al op tijd bij het viaduct. Maar de echte highlight voor velen is natuurlijk het moment wanneer de Jacobite Steam Train over de brug komt. Gelukkig is het hier niet zo druk.
prachtig om te zien, maar wij raden je ook zeker aan om nog een extra rondje te lopen in de vallei. Het Glenfinnan Viaduct is voor de meeste toeristen de toegangspoort naar het legendarische Isle of Skye. Het bekendste eiland van Schotland en door velen gezien als het mooiste wat Schotland te bieden heeft. Nou, dat belooft wat. Onze eerste stop zijn de magische Fairy Pools. Deze helderblauwe watervallen en natuurlijke poelen vind je aan de voet van de Black Cullion Mountains. Hun naam verwijst naar de Keltische folklore waar Isle of Skye bekend stond als een thuis voor elfen, geesten en andere bovennatuurlijke wezens. En volgens lokale legendes zouden elfen hier komen baden bij het maanlicht. De weg naar boven langs de tientallen watervallen en poeltjes is goed begaanbaar. Je kunt onderweg naar de watervallen toe klimmen of je voeten even afkoelen in het ijskoude bergwater. Ik had een route gevonden die in een lus loopt, zodat we niet alleen heen en weer naar de pools zouden lopen. En zoals wel vaker wanneer je buiten de gebaande paden gaat, weet je nooit wat je te wachten staat. Hoewel het soms even afzien was het echte avontuur en de rust in dit prachtige gebied meer dan waard. Na een heerlijke nacht in het bos in onze camper stonden er gelijk weer 2 highlights op het programma: Old Man of Storr en de Quiraing. Beide hikes liggen relatief dicht bij elkaar en aangezien we inmiddels wel wat gewend zijn en ook wat tijd tekort kwamen, besloten we ze beide op 1 dag te doen. De Old Man of Storr is een spitse rotsformatie op het schiereiland Trotternish en is een onderdeel van de Trotternish Ridge. Volgens lokale legende was de Old Man een reus welke in de regio woonde. Toen hij stierf heeft hij zijn graf gegraven op de heuvels, bijgestaan door zijn vrouw. Toen zij stierf van verdriet veranderde de rotsformatie in de versteende beeltenis van de reus, die als een wachter over het eiland waakt. Een meer praktische verklaring is dat de grillige pieken zijn ontstaan door aardverschuivingen en erosie. Maar hoe je het ook wendt of keert, dit bijzondere natuurverschijnsel is prachtig om in het echt te mogen aanschouwen. Niet veel verder ligt het buitenaardse Quiraing. En tja, ik weet nog steeds niet exact hoe je het uitspreekt. Nou ja, het is nu in ieder geval al een stuk rustiger dan de Old Man of Storr. Dus ik denk dat dit wel wat kan worden. De Quiraing is ook onderdeel van de Trotternish Ridge en bestaat uit steile kliffen en grillige rotsformaties, met namen zoals de Needle, de Table en de Prison. De naam Quiraing komt van het Oud-Noorse Quirant, wat ronde plooi betekent. Het landschap is gevormd door eeuwenlange erosie van basalt en sedimentgesteente en is tot de dag van vandaag in beweging. Je kunt met een route van 7,5 kilometer een mooie ronde lopen door het gebied. Op de heenweg loop je onderlangs de imposante rotsformaties en op de weg terug ga je bovenlangs over een glooiend plateau. En deze hike is echt een aanrader. Wil je meer specifieke info? Laat het me even weten in de comments. En abonneer gelijk ook even voor nog veel meer toffe travel content. Ik had gelezen over een mysterieus afgelegen log, waar je alleen met een boot of te voet kunt komen. Dus vooraf hebben we een boot geboekt bij Misty Isle Tours. Nou, de naam die ademt al avontuur. Eenmaal op het bootje bleek dat we de enige opvarenden waren, samen met onze kapitein Duncan. Een gepensioneerde zeebonk met een voorliefde voor Keltische mythen en een stevige fles whisky. Maar daarover later meer. Volgens de lokale legende woont er een kelpie bij het meer. Een watergeest die mensen het meer in zou lokken. De boottocht naar het log is echt fantastisch. De in mist gehulde bergen langs de kust zagen er prachtig uit en we zagen tal van vogels en zeehonden. Eenmaal aangekomen aan wal is het een korte wandeling naar het log. Maar omdat het weer wat begon om te slaan, hebben we hier maar even kort rondgekeken, wat foto's gemaakt en zijn we snel weer terug naar Duncan gegaan. Op de weg terug raakten we verder aan de praat met Duncan en hij bood ons aan om een zelfgebrouwen fles whisky te proeven. Op een klein bootje tussen de in mist gehulde bergen samen met een Schotse zeebonk zelfgemaakte whisky drinken. Een herinnering voor het leven. Onze tijd op Isle of Skye zat er na dit bijzondere avontuur op. We vertrekken weer naar het vasteland en passeren onder andere het bijzondere Eilean Donan Castle. Helaas mochten we binnen niet zoveel foto's maken, maar het is echt de moeite waard om binnen een kijkje te nemen. Via Loch Effric, de Plodder Falls en Loch Ness kwamen we aan bij onze volgende bestemming, de Cairngorms National Park.
Hier hadden we echt een prachtige camping gevonden. Midden in het bos aan de rand van Loch Morlich. Direct van onze camping konden we onze hike beginnen naar Muil à Buachile. De naam betekent berg van de herder, wat ik een stuk makkelijker kan uitspreken. Met zo'n 650 meter hoogteverschil is dit een lekkere hike. Daar moeten we naartoe. Het pad voert je door het Caledonisch dennenbos en over open vlaktes. Na een relatief steile eindklim heb je bovenop de top een prachtig uitzicht over het hele gebied. En op de weg naar beneden kom je langs het An Logan Uain, oftewel het Groene Meer. Volgens de legende kleurt dit meertje zo groen omdat veeën hier hun was deden. Een duik in het water is trouwens niet echt aan te raden. Het zit namelijk vol met kleine bloedzuigers. Maar het meer zelf is een schilderachtig plaatje. We pakken onze mountainbikes nog 1 keer van de fietsendrager voor een mooie fietstocht, een deel van de Cairngorm Loop. Tijdens deze fietstocht kom je door oeroude bossen en als je geluk hebt kun je tal van wildlife spotten zoals edelherten, arenden en zelfs wilde rendieren. Maar ja, zoveel geluk hadden wij dit keer niet. Hoe dan ook, het fietsen door Cairngorms Nationaal Park is echt een aanrader. Ons avontuur in Schotland komt bijna ten einde, maar op onze weg terug hebben we nog een overnachting gedaan in het schilderachtige Pitlochry, de thuisbasis van de Blair Ethel Whisky Distillery. En als je hier rondloopt, waan je je zo in een Harry Potter film. Oh, en als je er toch bent, dan is de Old Mill Inn echt een aanrader voor een hapje, een drankje, kortom een hele gezellige avond. Schotland is een land wat leeft op mythes en legendes. En als je de adembenemende en ruige natuur ziet, dan snap je gelijk waarom. Voor ons was het reizen met de camper weer een hoogtepunt op zich en we zijn nu alweer aan het fantaseren waar het volgende avontuur met de camper heen zou gaan. Don't sleep on your dreams. No. Don't sleep on your dreams.